Welcome. This is the energy vibration lezing for all Ram, Sun, Moon en Rising mensen. Het is de week van december, de week van kerst. En de week begint van 19 december tot 25 is de vierde week van december 2016. En de week is de energie van de duivel. En dat is jullie energie, jullie Ram mensen. De energie van de duivel is de vuur-energie. En je heeft samen de energie van de dood, which is transformatie. Als ik bekijk deze week voor jullie, het is een week voor fantastisch. Van wekens door, dat is de week van de Pentacles. Je werkt met veel volwassene mensen. Het is een week dat je hebt veel mee te maken met heel veel mensen. En je hebt mee te maken met je moeder en je vader, maar ook meer onder volwassene mensen dat je hebt mee te maken. Het is een fantastische week voor jullie. Het is een van de beste weken, heb ik ook gezien. Jullie energies zijn ook in de week. Wat nog meer is hier, is de Pentacles 2 keer. En jullie krijgen geluk in je leven. En dit is best wel fantastisch. Je dromen en wensen gaat uitkomen. De nummer voor jullie, het is New Beginning, de nummer 1 van wekens door dat. Daar zijn zoveel energy vibration van 1 in deze week voor jullie. Als ik begin om te kijken, we hebben op maandag de koningin van de cups. En de koningin van de cups krijgt goede nieuws. De koningin van de cups brengt goede nieuws aan jullie raammensen. Dus dit is fantastisch. Dus het kan een man die is water of kreeft of een schorpionetje, oké? Dus als je heeft contact met zulke mensen in je leven, hij bracht gewoon goede nieuws voor jullie op maandag. En dit heeft mee te maken met iedereen van wekens door. Dat kan ook een man, maar het kan ook die energy vibration van een vrouwelijke energie ook. Hè? En deze mensen brachten jullie, ramme mensen, goede nieuws. Op dinsdag heb je mee te maken met de energy vibration van de koningin van de Pentacles. En dit is fantastisch, omdat zij brak jij veel financiële abundance, de koningin van de Pentacles. Zij gaan je echt veel financiële situatie in je leven brengen. Dus als ik bekijk deze situatie, het heeft mee te maken met een vrouw of een man van de aarde-element. En deze weken, binnenkort, wordt het veranderd naar de aardeweek. En de aarde en de vuur is echt wel goed, omdat jullie balanceren uit elkaar. Dus als jullie allebei een zaak heeft, of een zakelijke contract of een overeenkomst of zo, het is goed voor jullie allebei. In de middel van de week krijg je die energy vibration van de 10 van Pentacles. En de 10 van Pentacles komt met ook een overeenkomst dat iemand wil samen met je werken. Dus dit is een energy vibration van gewoon goed nieuws voor iedereen. Als je bent op zoek naar werk, als je gaat even voor jezelf beginnen, als je bent al begonnen. Dit energy vibration is best wel goed, omdat jullie hebben de energy vibration om samen te werken met die koningin van de cups, maar ook met die de koningin van de cups, maar ook de koningin van de pentacles. En dit is best wel goed voor jullie. Als we bekijken, donderdag hebben wij die energie van een energie van een boodschap die komt naar jou en ik kan van je kind. En als dat was ruzie, als je had ruzie van een jonge persoon of je kinderen, voor de mensen die geen kinderen hebben, maar een jonge persoon, dat komt tot een eind nou, oké? Dat wordt gereinigd en dat komt echt tot een eind. Als we bekijken op vrijdag heb je gelukt in het leven. Als je wil even gaan reizen of je hebt zoiets als, ja, ik wil eigenlijk op vakantie voor de kerst, ik wil eigenlijk weggaan, dan dat kan, want je zal financial abundance, je zal de geld hebben om even dat om te doen. En echt geluk is daar voor jou. Als we kijken, op zaterdag heb je trouwende mensen rond jou, oké? En echt serieus, als je bent en ram mensen, je hebt echt
trouwende mensen rond jou. Want de waterenergie mensen zijn echt trouwende mensen. Als ze werken om een goede energy vibration. Als ze zijn eerlijk oprecht. En die koningin van de Pentacles is ook goede mensen. Als ze werken op een goede energy vibration. En zij is altijd gewoon oprecht. En weet je. Dus je hebt echt goede vertrouwende mensen rond jou. Als we bekijken die energie op de feestdagen, heb je iets mee te maken met conflict van mening met andere mensen. Maar ja, je zit met een groep van mensen, dus dat kan. Conflict van verschil van mening met andere mensen. Maar dat is best wel goed, omdat deze mensen zijn best wel vertrouwen. En je krijgt wat informatie hiervan, weet je, documentatie of informatie hiervan. En het maakt niet uit vanwege dat alles is goed. Hier moet je geen zorgen hierover maken, want jullie hebben gewoon echt goede energie in deze week. Jullie hebben een van de beste lezen in deze week, van de week van kerst. Je wil het niet weten, maar jullie mensen hebben geluk in deze kerstweek. En ik vind ook omdat de zodiac vibration is fear en het verandert over tot de 22. Dus dit is gewoon krachtige, positieve energie voor jullie. Ik wens jullie goed feestdagen en blijf even voor de algemeen lezen. Welkom, dit is de week energies, de algemeen energies voor de week nummer 51. Dit is de vierde week in december en ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun die hele jaar 2017. Als je wilde die energy vibration lezen voor jezelf voor die jaar 2017, kan je altijd melden aan en je kan gewoon direct betaald met PayPal via onze website zielzoektuig.nl. Als ik bekijk deze week, we hebben die energy vibration van de genezing van die ions. En dat is een energy vibration van deze energie. Hij geneest alle karmatic situaties en alle conflict wat je hebt nu mee te maken in deze lifetime. En we leven in een beperking van de jaar van een karmatic situatie. Dus heel veel mensen hebben best wel karma. Heel veel verschillende situaties komen op je borden. En het is gewoon karma. Het is gewoon les en situatie dat je hebt afgesproken met mensen om te verwerken in deze bepaalde tijd op het harde. Dus wat gebeurt hier is dat als jij deze genezen engel of beam, het is een van de genezen beams van de universe en je riep hem op en je vraagt om alle situaties waar je nu in zit om gewoon genezing hier te brengen en balance terug te brengen in dit dimension en al met dimension van tijd, dan ga je best wel zien verandering hierin komen, oké? Als we gaan even verder, we hebben echt de energie van de moonlicht. En de energie van de moonlicht is fantastisch vanwege door dat wat gebeurt hier met de energie van de moonlicht is dat die energie van moonlicht awaken en brengt gewoon genezing naar je psychic energy, maar ook je feminine energie. Iedereen is met die energy vibration van de masculine en ook de feminine, dat is de vrouw aan de mannelijke kant. Iedereen heeft een vrouwelijke en een mannelijke kant. Sommige vrouwelijke kant is veel ogen en sommige mannelijke kant is best wel ogen. En dit is waarom je heeft gewoon zoveel gays en lesbians vanwege doordat ze vibreren in het lichaam van een man, maar ze voelt zich zoiets als een vrouw, oké? En wij moeten hier accepteren hoe de mensen vinden. En wij moeten daar niet over gaan bepaald wie is wat of wat is wat. Want je weet nooit hoe dat is voor een mens. We moeten leren respect voor deze mensen om te geven, oké? Ik steun ze, jullie moeten ze steunen. En als jij bent een ouder out daar, dit is de week van kerst.
Als jij komt achter dat je kind was gay en je hebt de kind gewoon weggezet. Ik ga tegen jou zeggen nou, neem de telefoon op en bel je kind. Je kan niet bepalen voor je kind. Iedereen is geboren voor een reden en heeft bepaalde situatie wat ze moeten uit kan werken. En ik vraag jullie, als je hebt afstand van je kinderen afgezet vanwege doordat die is gay, bisexual of whatever. Ik vraag jullie alstublieft de telefoon op te nemen en even deze kind contact met deze kind opnemen. Ik ben hiervoor en ik geloof in de mensheid. Ik geloof in de mensheid vanwege doordat wij hebben geen recht om mensen te beoordelen. Ik heb geen recht om jullie om te beoordelen. Jullie hebben geen recht om andere mensen te beoordelen. En hierbij, het is kerst, het is een tijd voor family. Vergeef mensen als jij hebt ruzie en conflict met iemand in je leven. Vergeef de mensen, neem de telefoon op. Het is de week van kerst. En bel de mensen op en vraag voor vergeven. Oké? Sommige mensen zeggen, ja, maar ik heb dat zo veel gedaan en het is niet gebeurd. Het is de week wanneer wij moeten alle karmatische, negatieve energie wat we hebben gedragen voor iemand anders en vergeven even in onze hart even gaan meenemen. Als ik bekijk de laatste en final energie, het is de melk en olie. En wanneer dat energie van de melk en de olie komt op, het is die energie van het is een tijd voor gezelligheid. Het is een tijd wanneer mensen komen samen en die vier en maaltijd samen. En ik vraag jullie allemaal, voor iedereen dat heeft over eten en over invloed, kan je het even iets kan doen voor iemand die is zonder dag, oké? Dakloos mensen, oké? Dus als je gaat even boodschappen doen in deze week, je komt tegen de dakloos mensen bij de supermarkt. Geef even, als het is ook 10 cent. Geef het even aan de mensen. We moeten leren om even iets aan mensen te geven. En dat balanceer je nemen en geven. En ik weet dat sommige mensen gaan zeggen, ja, is goed voor jou, want maakt niet uit. Kijk, daar was gewoon 1 vis en ja, van de 1 vis kunnen 10 biljoen mensen eten. Dus als je 10 cent geven aan iemand die is dakloos, kan hij het even helpen zichzelf een kopje koffie om te kopen, oké? Dit is de week van kerst. Ik houd van kerst, niet iedereen. Ik wel. Ik vind dat dit is de week van geven en nemen. Door geven en nemen, we balanceren onze kamer, maar we balanceren ook onszelf en we gaan in de flow. En ik ga zeggen bedankt en namaste.